Is de man op ziek naar hemzelf? Grutte Pier is een groep van christelijke mannen die het zo nou en dan bij elkaar komen om te praten over de rol van de man in de maatschappij, in het gezin en in het leeuwen. Mannencoach Klaas kent wel fine in dit thema en is ik wel benijd. Sis Klaas, komen er meer van dit soort groepen? Als het goed oplet, dan just het gebeuren. Dan is er echt een ontwikkeling. En ik sta er meer van dat soort trainingen en cursussen van mannen die daarmee bezig zijn. Maar het is nog heel. Het zit nog in de kinderschoenen. Tenminste niet in Friesland. Een week lang zullen we aan de slag maar de mooie van Grutte Pier onder begeleiding van Klaas. De man als kostwinner. Je tiert wie het huid niet alleen nog de kost verzinnen, maar nou ben het ik de vrouw die te verzwaren dat er breed op de planken komt. Zit de man onder druk als jager? We gaan goed man, we gaan mooi in boog zitten. Boog zitten, wat is dit? Voor doelgerichtheid. De bogen, waar komt het thuis? Maar de hazen, op de wilde barg. Mooi geloot, hè? Keurselijk zetten, dat kan ik. Het eerste wat mij opvoel wie de spelvreugde, om het zo maar te zeggen. Ze gingen met een bepaalde gretigheid gingen ze dat aan en ik weet even weer maar elkaar natuurlijk. Ja, zo. 4 uur 6. Al iets knientje. Dat is best, hè? Beste baren. 4 uur 6. Hoe is het dat vrouw die nou ik kostwinner binnen? Verhoort dat de rol van de man? Ja, ik denk dat je als man zijn, dan ga je het, je viel een bepaalde verantwoordelijkheid. Ik denk dat je man zijn, ik van je gezin wil zwaar je. Je wil zwaar dat je band eten krijgen en dat je gezin op die manier ik leefde aan, denk ik, toch vast te zwaar. Dus in dat opzicht zou er iets verhoord zijn. Maar ik denk dat die verantwoordelijkheid, die zie je altijd ervaren als man, denk ik. En die verantwoordelijkheid, die viel je dan ook wel. Want valt het de baan voor te zwaar, dan leidt het gezin. Wel actuele druk op het heen. Ja, zeker actueel druk. Mijn vrouw die verzint er meer dan mij, maar daar heb ik helemaal geen moeite mee. Ik krijg zoals dweilen of stafzoeien of jatskipje, doe ik wel. Bijen op bed brengen, helemaal geen probleem. Wij zeggen het sinds meisje bij en ik wel van, hey, we willen de laten groeien. Nou, dat zit daar een beetje onder. We willen de oor laten groeien. Dus juist ik shen en dan mij soms de zikkers dingen oppakken die eventueel op je oor jaren. Is dat een discussie die we hand hebben? Want ja, man en Nee. vrouw die in bouw doen het werk, toch? Ja, nee, maar dat is nog net clear. De man die pakt zijn taken wel op, maar die moet nog wel taken krijgen. Dat is het vaak nog. Ik bedoel, de verantwoordelijkheid voor huishoudelijk werk, jij doet algemeen nog bij de vrouw. En als je dan dit en dit en dit even dorst, en vooral van de was afbouwen, dat is wel typisch nog onderwijs. Ja. De man wil wel van alles doen, maar die viel die verantwoordelijkheid nog net. Maar ben je en ik zo? Het fascineerde mij wel eens dat de BN's naast wekker waren, mijn vrouw was wekker, ik jij het net. En wie is s'nachts aan het werk, dan was ik wel gewoon wekker. Als ze er net wie. Als ze er net wie, dan was ik gewoon wekker. Dan denk ik van, hoe kies ook nou? En dat is net iets luis of iets bewust, maar ze werken het. Maar wat is dat dan? Is dat... Nou, ik denk dat in die holle nog steeds de van uitgist van die oren die is daar verantwoordelijk voor. Ja, onbewust. Ja, onbewust, ja.